Ja, die is er ook aan het helpen altijd. Oh, is je aan het helpen? Ja, dan wordt er helpen. Ik wil er helemaal gek van zo. Wat voor hoen is het? Een herder. En hoe heet hij? Cindy. En hij is 2 hier en komt hij er altijd bij als het zou gaan Ja, best? als er een spuitje hebt, dan komt hij. Dus overal, als ze trekken als het geen spuiten best, dan komt er ik helpen. En dat is helemaal gek. Maar hij denkt dat hij die helpt. Ja, dan wil ik graag helpen, dan wil ik die spuiten pakken. Hè. Omdat ik hier een spuit, dan wordt het helemaal gek. Dat is een mooi klusje, nee? Ja, maar dit wagen ook al hand. Helpt een soort mooi? Ja, ik wil graag het bedrijf opvolgen, dus dan probeer het als zoveel mogelijk mij te helpen. Vooral in de vakantie. Hoe oud best? Zandje. En wat doet dat dan zo? Nou, melken in mijn jaar, ze hem helpen. En hoe die, nou ja, dit soort dingen, wat oproemen en nou ja, tussen de keien, nou ja, kjeln waan en dat soort dingen, hakken strooien. Ik ben qua trein robot, dus ja, daar hebben we wat mee bezig in de stal. We zien al. Kijk goed maar in hard geerwerkje. Ja, natuurlijk, ja, ook wel eens een keer even een akkefietje met zijn bijen, maar nou, dan ben ik heel wel goed met z'n tweeën werken. Wat leest vooral van in hard? Ja, ja hoe is er mee om als ik hoe de consument het zien wil wat wil. Daar staan we mee bezig om als wijze van nou ja, hoe doen we het voor hun goed en nou ja, zo probeer je daar wat in mij te gaan. Hoe bedoel je dat? Hey? Nou ja, de consument die, nou ja, die wil toch teurtje worden, die vreegt wel een protten, boeten, dat soort dingen al ja. Nou ja, en dan praten we dan met je bij hoe gaan wij dat aan en nou ja, hoe sjuggen we dat aan dat we dat misschien wel matten doen. Hem dan kan je boeten dan net? Nee. Nee, wij gaan gewoon het hele jaar erop binnen. Ja. En denkst je dat het letter misschien wel dwangjes? Of? Nou ja, als het verschil in melkprijs aan een keer 4 of 5 centen wordt tussen weidemelk en gewone melk, nou ja, dan wees het toch wel om het te gaan warm. Want dan wordt de verleiding wel heel groot, ja. Maar nu op dit moment is er hartstikke een prot extra werk van. Dat moest er ik bij rekenen. Nou, nu is het wel makkelijk, daar is de kei binnen. En we hebben 12 ventilators in de stal. Dus ja, met 25 graden dan is een koolauwe jaren dan boeten.